Ekjran! Laat ons te branen en God kennenleren. Welkom, lieve vriend. Welkom to dit programma ekjran. Dankzij dat u vandaag erbij bent. Mijn naam is Eduard Giesbrecht en ik heb hier vandaag ten tweede Mal met mij George Guenther. So, wir wollen die Geschichte wiedermerken von Mal, wo wir angefangen haben, wo er sich befreit und ein Kind hat nach Kanada trägt. Und dann wirst du auch sehr wieder vertellen, dann break ich die ein bisschen. So, George, nu von dir weg, die nicht breaken, wir werden das einfach wieder gehen. Okay. Well, wir fuhren dann nach Kanada. Und du hast ein Ding mit, du hast ein Ding Ben. Wenn du eine Pleo hast und los da hast, ich kann los damit schaffen. Schrecklich schaffen. So, die los da wir Sucht, oder wie sie was immer dort wir dort schaffen müssen. Ja, ich wir in der Stadt ein Alkoholiker, wir ein Workaholic. In Arbeitsstress, das drive mich. Ich hatte nicht früher, ich leide das sehr. Ich hatte ein Kind, ich leide das sehr. Aber wenigstens der Arbeit. Hat sie jetzt mal nicht Zeit für das? Ja. Ich fand immer so eine Arbeit, was weit aufhört. Das wird interessant. Ich will nicht, ich schreibe nicht das. Aber ich will immer sein, dass die genug wir, dass meine frühen Kinder nicht so leiden. Wenn ich sage, wir abgewaschen, so arm. So, aber ja, dann mein Trag wir nach Kanada, dann wir wieder 8 Monate in Ontario, und dann von dann Trag wir nach Manitoba. Und dann fangen wir in der englische Kirche. Fangen wir in der englische Kirche wie vor der Hand. Und der Pastor redet von Gott seiner Leib, von Jesus seiner Leib. Und durch, über dem, was wir durch Hand fahren, die hält Jesus, he bear witness. Hij laat dien juist dat weten, dat is in de Rijma 8 zeggen. Ja. Hij laat mij juist dat weten, wat ik beleefd had, op een stap, die gemeenschap wat ik had gehad, dat wie ik plus mijn wens, dat wie niet. Dat wie wat werkelijk. Niet werkelijk, niet dicht bij je gemeenschap. En dan eens te oors, schrik ik naar God. Wees du wie, dat du wie in je trak. Krijg wat Paul zegt, dat de Heilige Geest de trakens, die wil ons meer leren, die wil ons meer leren. En vriend van du best, merk die op. Red met God dus van dat wie die is, wees de is. Anyway, en dan, ik had dan een arbeid waar ik de zomer, dan gewöhnlich klok auf, sind noch so aus, als van thuis voer. En dan voor de werkgever arbeiden deed, en dan zijn nog maar tijdens maar terugkomen. En daarna kwam God zijn lijf zeer over mij. Ik had zo'n lijf, maar ik rood. Dat scheelblos. Ik kon het niet afhouden. Ik wil het niet. Weet je, dat weer zo'n gevoel wat ik nog never beleefd had. Dat weer niet treurigheid. Dat weer niet verraad, maar dat als van God mij mal reinwascht met zijn lijf. En dan s'morgens, die wird von mir immer s'morgens, aber Arbeit. Und dann wieder nicht über das Deut und ich hier fühlst wie was passiert in meinem Leben. Und ich will ihm darüber nicht sagen. So ich kam der Stab. Und dann haben wir da lang genubbert. Dann vertellen sie, was in die Lösung ja, ich sagte, ich weiß, aber ich weiß noch nicht was. Wenn ich weiß nicht, was angeht. Keiner kann mir das sagen, wenn ich keiner kann das. Weil ich habe das noch nicht mit viel zu tun gehabt. Ich von meinen Freunden. Und er will mich davon, er will mich trösten in das. Aber ich lasse mich nicht trösten, wenn es das wie was wirklich ist, was ich da belebt habe. Was ich belebt mit Gott. Und er wie ein Christ. Aber ich kann diese Dinge noch nicht verstehen. So du wirst something, was in mir einfach bloß aus von dat wordt niet gemerkt. De ganze Mensch. En van du wieder, ik weet niet de alle Mensch. Ik weet niet meer, als van mij dat alle weer gewaschen worden. Dan weiß Gott met zijn lijf, en zijn lijf wie in mij, en de scheel. So dan hebben we nog een paar jaar dat geleefd, ging zo schijn. En dan trokken we terug naar Bolivia. Wegens we woonden ook zelfs farmer zijn. En nu wil ik maar bij toe komen.
dort, nu wil ik mijn doel zetten met mijn vrienden, nu wil we in vorm gaan en wil we ze dort schaffen. Dan wil we niet maar dag en nacht schaffen, veranderen. Aber, ik wil van dat ding nog niet vrij worden. De controle hat mina, dat hat mina hebben onder controle. De arbeid in Bolivien krijgt ze weer als in Canada en nog meer. Wegens in Canada wie winter, wo wir de winter dan niet hebben stoppen. Arbeiden so, het moest met de winter verheven. So hier wie dort werden, ja. Hier dat ze best samen winter en alles. Plus gelijk daar. En ik had geen tijd voor mijn vrienden en ik had over deze schantelijke leven. So dan kost ik verstaan. Die leven uit die ene weg en die arbeidsjes naar een andere weg. Ik voel in mijn vlees, want ik had niet een erkennis van dit. Ik had niet een erkennis van dit. Ik voel van thuis. En ik schreef, in mij schreef something. En zo is veel aan bestaan. Maar ik trek daarvoor dat ik had een schijne tijd met God. Maar veel aan ik schreef naar God. Ik vroeg, God, waarom is wat is hier? Ik kon het niet doen wat ik wil. Wat in mij is. Ik heb zo'n schijne tijd gehad met God. Over deze video, dit verlangen wat ik had nu met mijn vrienden en kinderen, dit leven te gaan, kan ik niet gaan. Die weer zes volksgebouwen. Ja, en ik kan mijn vrienden en kinderen dat niet. Ik zie dat nog maar, maar die kunnen niet verstaan, wees wat, ik had geen woord. Ik wil je boon en dat. Zo wie zijn veel, in Manchester je boon en alcohol, andere dingen. Maar ik kan en andere dingen ook je boon zijn. Kan ook een arbeidje boon zijn. Die kan een arbeidje boon zijn, die kan een andere dingen boon zijn. Rijdt het meer zaken met? Het is een arbeidsjes wat je had gebracht, dat ik andere zaken, die andere luisteraars niet meer Oh ja. Weens wat? Weens ik wil mijn vriend geven wat in mij weer. En mijn vriend had een verlangen naar dat wat in mij weer. En ik kon niet, zodat ik het mij nachtraken. En arbeid had me 24 stunden een dag draak. En dan vang je visjes dan aan. En ik weet helemaal dat ik wil drinken. Maar dan even vang ik aan. En als ik aanvang te drinken. Ik nam een slok spaar en jij werd het uit. En waard. Wees zo, wees dat weet ik van mijn charpa. Ik lijk helemaal te zien. Maar even dem, dat wordt zo erg. Met mijn arbeiden, met mijn, ik wil even plus waar. Met die luisteraars. Ja. Ik wil daar nog niet zo, ik wil niet zo aan drinken. Maar ik deed dan al drinken. En dan, even dem weer mijn griets. Gans verbruikt mijn charpa weer mooi, dan kan ik maar mijn verlangen van hoe mijn leven weer bezwaar. So die charpa, die ene charpa zee die al helemaal best op en die griets, dat kan dat gleich maar. En ik eet niet, ik schoof dus dag en nacht. Ik schrijf mijn charpa bis tinners, ik bracht hem bis roop. So even dem mijn vrijwillige weg, wat ik kan winnen weer. So, dan trok we naar Philadelphia. En ik voel arbeid geweest. Ik weet dat. En ik had zo'n zware tijden daar gegaan. En mij schreef something naar live. En schreef ook something naar de live weggeven wat in mij weer. Maar doe je een blok? Doe je een blok fashion. Ik had mij in een steiner woonraamgebied en ik me ook niet de idee opweens. Op einmal wat mir weer weiter war, das ist verheer. Aber dann auf einmal, dann wieder ein Mann, wir in ein Lied. Bei unseren Nubers. Sagte man, dass wir beten. Erlaubt mir und sagte, hey, wir wollen noch beginnt, die Multit sein. Die war steck gewandert, Hanni. Ja, wo war das Mensch noch was für mich? Nicht mal ich selbst gleich mich. Und die gleich ein anderer Live, schickt den nach Live nur die. Ich weiß nicht, das Mensch weiß nicht, was ich von Leben habe. Wenigstens, der wird nicht wel. Aber ich will bloß, wer ich will, und ich lebe, krieg wer ich will. Und was ich aber starb wir, dort wie ich tüß, dort wie ich alle wen, ich kann nicht, ich will einfach bloß, wer ich will. Ich lebe, bis es ich will. Aber dann kam der Lied an, und mein Krieg war ganz schwer. Ich kam drei von der Stab, und ich konnte nicht so viel, ich hatte mein Piache, aber hier hing das Schild, was das Büro-Schild war. Du hing ich mein Ticket von Piache, Papiertje. Und ich konnte mich nicht so viel überbergen, dass ich dort nehmen kann. Aber ich konnte so viel, dass ich hier 2 Päuse nehmen kann, frisch betont. Frisch betont. Ich kam nach Haus,
En ik ging als ekjran tingen, ik wel op daar, ik krijg nog wat dat van mensen. En kind heeft een leven en daar. In mijn leven schreef ik naar dem leven wat ik heb, wat God mij gegeven heeft. Maar ik kan niet. So, bin ungefähr, wo mein kleinster Jung, Ronaldo, meine Schuld sagen, und kann nicht. Er sah sich dort brennen, aber so schämlich sah mein Krieg, weil es so blüht, nicht? Dann sag ich, please go hier auf, das hat mir das gesagt. Krieg, weil damals ich kann nicht so lange sagen, ungefähr. Dann muss ich abstunden, klein mit Raum gehen, irgendwo mit so Stunden oder einmal war mit 0 Leute. Und dann ging ich, dann war dann, uit ungefähr, weil er war meine Show, und ich sagte, het kost niet. Dat was te wij. En dan zei hij man te mij, zeg, dat weet wat mij iemand dat even deed. Ik zei niet in traag merken, maar ik wil die aansmerken, want die dan doen is. Maar ja, wel. Früher meine Frühs, als ik kan op Dash leen. Ja, nu ik zit in Dash rennen, en trekt die hand met Leid de doel. Dan zei ik dan veel wat schmurtje, dat hij met vaart van de poon kon. Ja. Hij dukt zijn hand aan, als hij zijn hand uit mijn kriets leerde. Dan wist ik ga moet je schreeuwen om morgen bejenen. Dat is Paulus en Petrus. Dit gevoel wat de hand had, dat we niet in traagmerken zijn hand, dat wist ik. Dat wist ik, we niet in traagmerken zijn hand. Hij strekt mij bloos. Hij smeert bloos mijn rein aan en vertaal. Hij vertaalt niet to mijn charpa. Hij vertaalt to mijn yes. En dit is een lijf wat de man hoort. Als hij dan is fertig had, zat we aan stoel en ik kon me van du wieder niet bezien. Doordat ik een video gehoord. Maar dan kunnen de vrienden dan ook doen om daar en zo we doen vertalen. En hij vertaalt van zijn leven. Dan word ik aan dat we een prediker, dat we een counsel, dat zijn deze dingen. En dan word ik aan, hij wil niet meer blij met van die dingen te reden wat we slag in zijn leven was. En wo de gebed dat weer. Wat deed dat te mij? Dan gaf hij dat vertrouwen. Ja, hij bracht een testimony van zijn slechte leven. En dan op einmal hoort ik dan, kwam something uit mij uit. Wees wat, du wirst vertrauen. Du wirst vertrauen op die Bett. Hij kan niet zeggen, du moet beter leven. Hij zegt, du moet abhören met dit, du moet abhören met... No, dat is niets van dat. Hij kwam en weer dat levende Zeichniss voor Jezus Christus in mijn leven. En dan kan ik dat doen. Dat weer een onbed lood. Maar dan vertaal ik hem al. Like, hey, ik zei dit. Als bevrijd leven, ik weet dat wel beter zijn. En dit is wat dat trof niet. Ik heb dat, ik weet niet krijg met wat van de wereld. Maar dan nu bij we deze zaken. Dan dacht ik, oké, wel eens toen moet ik wel wat op doorzaten. Ging van daar weer en dan vertaal hij me allemaal dingen. En vielleicht een stunde of 2 stunden wat we doen nu ben. Ik ben vrij. Ik ben gehuild. Hij spreekt diesen, hij weet over diesen vlucht, over die leven. Hij spreekt diesen vlucht en hij zet mij vrij. Wow. So, wenn wir das verstehen können, wir haben Kraft. Und Jesus hat uns Authority gegeben, was er hat. So, was ist Jesus? Er sagt, die sind deine Sünden vergeben. So, du kannst von dir den Menschen sagen, die sind die Sünden vergeben. Das ist ab den Menschen, was er annimmt. Wie die Bibel sagt, die sind. Jesus ist für die ganze Welt Sünden gestorben. So, das meint, du sagst, all deine Sünden, was die haben für den du, die sind alle vergeben, nimmst du die an. Das ist so ein schönes Ding, die annehmen. Und du kannst du selbst nicht anders aus dem Glauben, du kannst nicht dort mit Worten tun. Epheser 2, Vers 4 sagt, du kannst nicht mit Worten. Das ist ein Geschenk von Gott. Denk mal an ein Geschenk, das kriegst du brauchst nicht, das brauchst du nicht verdienen. Amen. So, nächste Runde werden wir hier, was mit den Krieg passiert ist und auch mit deinem Leben. Ich möchte dir Gottes Segen wünschen und bis das nächste Mal. Ciao, ciao. Ekjran wird in Bolivien produziert. Wenn du mit uns reden willst, schreib uns im WhatsApp nur +591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekjran@gmail.com.